We hebben een MOU getekend uiteindelijk als afsluiting van onze vergadering. En het idee is dat een dochteronderneming van het havenbedrijf van Amsterdam, Port of Amsterdam International, hier zou kunnen ondersteunen bij verschillende projecten. Dus het is een MOU tussen het havenbedrijf Amsterdam en de regering van Aruba. En het idee is van hoe kunnen wij ondersteunen vanuit Aruba Port Authority, bijvoorbeeld in de transitie die het nu is van het containergebied en het cruisegebied naar meer stedelijke ontwikkeling. Zo hebben we dat ook in Amsterdam, hebben we daar ervaring mee. Wij zijn ook mogelijk kunnen we ondersteunen bij de ontwikkeling van de Free Zone. En we hebben gesproken over Valera. Om te kijken van hoe kun je dat gebied economisch, maar vooral ook duurzaam exploiteren en ontwikkelen naar de toekomst. Want daar gaat het over. Het gaat over de samenwerking tussen haven, de economie en de bevolking en het toerisme. En mogelijkheden die wij zien zijn tussen cruise, luchthaven, haven bijvoorbeeld. Dus we hebben het over een aantal mogelijkheden gehad waarbij wij zouden kunnen ondersteunen bij de ontwikkeling van Aruba in haar groei. Dat er heel veel werk aan de winkel is, dat er heel veel mogelijkheden zijn, maar dat op een integrale manier al die kansen aanpakken, daar ligt de sleutel tot een succesvolle formule. Wat belangrijk is een integrale benadering van al die problemen. Dus we hebben het niet alleen over zaken op havenniveau, maar daar spelen ook heel veel zaken op toerisme. Een hele belangrijke pijler op Aruba. Dus er zijn zaken als de Valero. Hoe gaan we daar mee om op Aruba? Wat voor kansen biedt het in plaats van dat in problemen te zien? Dus er zijn heel veel zaken die goed doordacht moeten worden. En die dan vervolgens opgepakt kunnen worden. En daar helpen wij graag bij. De voordelen voor Aruba die liggen in gebruik maken van de schaalgrootte en de expertise die Port of Amsterdam heeft. Port of Amsterdam International. De schaalgrootte van Aruba, daar kan je dus niet een hele afdeling met ingenieurs permitteren. Dat kunnen wij ons wel. Diezelfde ingenieurs die kunnen ingezet worden, dezelfde commerciële partijen, juristen kunnen ingezet worden op Aruba.